Ja, kom maar, dat is genoeg geweest, hè. Wachten, gebeurt iets? Dat is de vraag. We zijn op de koffie vandaag bij Huub Dekkers, een verontwaardigde Huub Dekkers. Die hele wand moet opgegraven worden en opnieuw geïsoleerd. Ja, het is al 7 jaar hetzelfde probleem. Ik ben juist bij 2 personen geweest. Aan deze kant waar we nu staan, die hebben de helft meer gasverbruik gehad als normaal. En dat leidt met de huidige prijzen voor een kuub gas tot forse extra kosten. Qua geld zit je al rond over de 200. Woningcorporatie Limburg Wonen laat in een reactie weten dat het enkelglas meegaat in de reguliere renovaties, maar dat dit complex geen prioriteit heeft. Huub neemt ons ondertussen mee naar de kelder waar de bewoners veel vochtoverlast ervaren. Oh, hier is water. En er staat inderdaad water bij de opbergruimtes. Het vocht in de muren is goed te zien en het leidt tot schimmel in zowel muren als berging. Dan heb je een indruk wat hier aan de hand is met de renovatie en onderhoud achterstallig. Jaren beloven en er komt niks van terecht. Nou, hier zo. Het is genoeg geweest, hè.